Dit is voor de naapers, de trendvolgers en de slapers, die hun identiteit bij elkaar moeten schrapen. De laatste motordragers, de stomme vrachtwagens, die alles wat afwijkt van de massabeklagers. De synopsplinters tussen hardcore glitters, de Amerikaanse gangsterfakers en de bullshitters. De broekspijperwijs, de meningenkrijs, de wij keep it real. Hun niet aanwijzers, de ragemeelopers, de media aankopers, die de kansen van integer artiesten slopen, de experimentators, de recensieapparaten, de originaliteit is de essentie verlaten. Ja, ze winnen zich de shit en zijn zelfs apetrots met een IQ van naapers op de apenrots. Apie ziet, apie doet, apie hoort en wil apies. Goed, jankjes, want ze denken dat moet ze apen alles. Nou, want ze denken dat is goed. Valt er eentje uit de band en heeft de rest van het goed. Apie ziet, apie doet, apie hoort en doet apies. Lijken op jankjes, want ze denken dat moet ze apen alles. Nou, want ze denken dat is goed. Wie er boven de rest uit klinkt, wordt beboet. Snot apies staan. Op apen gapen met die naapens steltjes die haperen en versnapen. Alles wat je voor een voet gooit, dat is een apennotje wat je denkt van mogen verklooid. Dus als je vrienden van de dak op ze brengen, wat doe jij dan? Hoe jij erbij dan nog zeggen? Nee, dat is niks voor mij, man. Luister naar mijn kind, volg je leiderkind. Want ik draai me naar je om en zeg maar wat ik van je vind. Je bent meelopen, want je klappert alles een veekopen. Vuile MC, over geef je hem eens over. Want je doet alsof je hard bent en mist het gevoel. Je vrienden kicken op geweld, dus dan vind jij het ook goed. Je vrienden roken harde doperschoof en jij dus ook. Je blaast je eigen waarde uit een blad filter, licht in de rook. Je kan het elke dag wel om je heen zien of horen. Apentakel is een gaf om ergens bij te kunnen horen. Zowel fysiek als mentaal, met kudden dieren moraal. Ze denken ieder voor zich, maar ieder zijn we allemaal. De meeste apen zijn te bang om ooit alleen te komen staan. Zijn dus meer bereid om samen naar de rotsmodel te gaan. Zitten uit de band te kijken hoe de anderen afwijken. Om er even laten zelf allemaal op te lijken. Ze bespraken voor de trends waar ze eerst om lachten. Hier neem nog een banaan, want ik split mijn gedachten. Apie ziet, apie doet, apie hoort en doet. Apies lijken nu op jankjes, want ze denken dat het moet. Ze apen alles na, wat ze denken dat is goed. En valt er eentje uit de banden, denkt de rest net goed. Apie ziet, apie doet, apie hoort en doet. Apies lijken nu op jankjes, want ze denken dat het moet. Ze apen alles na, wat ze denken dat is goed. Wie er boven de rest uit klinkt, wordt beboet.